Nou, dat vind ik mooi, want ik weet dat er hier in het Veen weer, Heerenveen, de werkenfamilie. Ja, ik riet nou net naar het Veen. Nee. Hè? Dus ik vind dit mooi. Ik mag graag sneupen. De Frieske productenwinkel van Henk Johan Bisschop is verhuizen van Ljouwert naar Burgum. In Ljouwert waart het paard naar de winkel afsletten. Werd troch de klandizie van Bisschop verminderen. Op locatie is het natuurlijk belangrijk dat je je winkel goed draaien houdt. Ja, dat wordt wel steeds moeilijker daar. Hè. Door de ontwikkelingen in het gebied steeds maar. Hè. De dik die afsluiten is. Okay. En dan mist je 1000 potentiële klanten per dag. Omdat er kwam geen verkeer meer langs. Maar gelukkig. In Burgum is een nieuwe locatie voen. Ik hoorde in Ljouwert al van een hoop mensen die bij mij in de winkel kwamen van ik zou naar Burgum gaan. Of Burgum komen we ook wel. En ik wel Burgumers die al bij mij in de winkel kwamen in Ljouwert, die zeiden kom maar bij ons. Nou ja, dus dan op een gegeven moment ga je zelf eens even rond je Burgum dwalen en dan eens even zien van wat is er al hier. En ik vind de kracht is divers. Hè. Je kan gratis parkeren overal. Het winkelaanbod is heel divers. En Burgum is gewoon het beste place to be eigenlijk, ja. De winkel is nog maar krekdiepen, maar de burgers hebben het al op het eeg en weten precies wat ze hebben willen. Ik kom voor de ko. De ko? Ik spaar die kei. Aha. Ja, dus het is mooi en dus ik neem hen.